Ja, wij hebben allereerst dus morgenmiddag, of wanneer u ook kijkt. Wij hebben van verschillende mensen verzoek gekregen om ook iets te zeggen over coronavirus. Ik ben hier met Karel van Wolf en zelf had ik enige aarzeling, omdat ik dacht, ja, wat weet ik nou van virussen en dergelijke. Maar hij heeft me er terecht op gewezen dat hier zoveel aspecten aan zitten waar we wel degelijk over kunnen praten. De politieke aspecten, de manier waarop regeringen reageren, waarop bedrijven reageren en dergelijke. Daar moeten we allemaal over spreken en dat gaan we nu doen. Ja, een virus, wat doet dat? Nou, in ieder geval veroorzaakt het een heleboel paniek, Karel. En die paniek is natuurlijk een geweldig politiek gegeven, want met een bevolking die bang is, kan je alles doen. In Sussex had ik een collega, Stefan Elbe, die heeft een aantal boeken geschreven over virussen. En de strekking daarvan was altijd: virus is eigenlijk een gouden gelegenheid om politiek te bedrijven. Want het is op zichzelf lijkt het helemaal niet politiek te zijn. Maar met een bevolking eenmaal in de ban van een grote dreiging die je niet kan zien, want een virus is natuurlijk verborgen in een druppeltje, kan je heel veel aanrichten. Dus zijn boek bij Columbia University Press heette Virus Alert, dus de waarschuwing voor het virus. En dan de ondertitel was iets van de securitization of epidemics, dus het ombouwen van een epidemie in een veiligheidsvraagstuk. Helaas stond daar verder niet zoveel in over wat virussen nou precies zijn en wat ze doen, maar daar gaat het in Ze eerste instantie veroorzaken eigenlijk om. grote, ze veroorzaken ziektes en die ziektes die verspreiden zich. Ja. En men heeft natuurlijk dan de Spaanse griep in gedachten, die in 1918 een behoorlijk deel van de hele Europese bevolking, Ja, 12 miljoen. precies, dus was heel ernstig. En steeds opnieuw denkt men, ja, zou dit het grote virus kunnen zijn? En zoiets. Maar net als jij had ik ook behoorlijk wat huiver om me te begeven op dit pad, want wij weten er zo weinig over. Ja. En niet alleen dat we niet veel weten over virussen, we zijn geen medische mensen, maar ook weten we eigenlijk nog zo weinig, want wat via de statistieken tot ons komt, is onduidelijk. Ja. Hoe Dan komen bedoel je die. dit virus? Precies, Ja, dit daar virus, weten we nog zo weinig hoe van. dit, wat er nu aan de hand is, weten we eigenlijk. We weten wel iets natuurlijk, en we zijn ook in de afgelopen maand wel veel meer te weten gekomen. Maar het is duidelijk dat er met de getallen die gegeven worden in de statistieken, ja, er zijn grote vraagtekens bij te plaatsen, want in sommige landen is nauwelijks echt onderzoek gedaan. Er waren geen kits om dit bepaalde virus te constateren. De Verenigde Staten is daarvan het allerbelangrijkste voorbeeld. Het lijkt er zelf op dat daar een schandaal aan het broeien is, die ook wel waarschijnlijk wel zou worden uitgebuit, want het is een verkiezingsjaar. En zelfs de New York Times heeft daar aardig wat verhalen over die. Waarin je zou concluderen, hier wordt de regering aangevallen. Ja. Maar we weten dus inderdaad heel weinig. We weten ook niet echt waar het vandaan kwam. We denken dat het uit China kwam, van die markt, van een vleermuis of een ander beest wat door die vleermuis zou zijn vergiftigd, noem maar op. Er is aardig wat. En hier wordt er gespeculeerd. Ik denk, mensen moeten begrijpen dat deze episode van weltschmerz zal voor sommige mensen overkomen als iets wat al loszand aan elkaar zit.
Want we hebben geen echte vaste grond onder de voeten. Wat we wel hebben als we praten over MH17 of als we praten over de 11e september, dan is die grond onder onze voeten veel vaster. We kunnen veel meer constateren. En nu is het in hoge mate reageren, wat we kunnen doen, reageren op speculaties. Ja. Op aardig wat dingen die er... En dan zijn er parallelontwikkelingen in de aandelenbeurs, die natuurlijk dan geweten worden aan het virus en aan de economische onzekerheid en het stilstaan van de toevoer van Chinese onderdelen voor van allerlei soorten, vooral elektronische uitrusting enzovoort. En ja, er komt nog veel meer bij kijken. Ja. En zoals je zegt, alles wat erbij komt kijken, heeft een politieke en vooral ook geopolitieke betekenis. Ja, en ik denk dat er in dat opzicht toch wel weer meer overeenkomst is met 9-11 en MH17 en dat soort gebeurtenissen. Namelijk, het is een complex fenomeen. Er zitten dus alleen al de paar minuten dat we nu gesproken hebben, maken duidelijk dat er enorm veel aspecten in het geding zijn. Politiek, economie, de gezondheid zelf, het hele regionale spreidingsgebied, het type virus die in het geding zijn. Maar elke complexe ontwikkeling heeft ook complexe oorzaken. Hè? Dus we kunnen nooit zeggen dat alles één oorzaak heeft, dat het die ene vleermuis is geweest die het helemaal heeft veroorzaakt. Zelf ben ik bezig met onderzoek naar de digitale planning en ik begin er steeds meer achter te komen dat het soort benadering wat je moet hebben om zo'n fenomeen als zo'n virusepidemie te beginnen te begrijpen, dat als het ware opgesloten zit in de manier waarop zo'n digitale planning ook opereert. Of het nou gaat om complexe zaken als klimaat of in dit geval zo'n epidemie. Wat je nodig hebt is een heel overzicht aan ontwikkeling in de biosfeer van de aarde. Waarin bijvoorbeeld plaatsvindt habitatcompressie. Dat wil zeggen, de dieren, de wilde dierenwereld en de mensenwereld worden steeds meer op elkaar gedrongen omdat wij maar aan het uitbreiden zijn. En tussen die twee zit dan ook nog de doodzieke slachtdierensector, waarin honderden miljoenen dieren vroegrijp, zeer ongezond, kwetsbaar voor allerlei aandoeningen, als ideale overstapmogelijkheid voor een virus dienen. Aan de andere kant weten wij ook dat er oorlogvoering wordt voorbereid. Daar praten we dus helemaal niet meer over de biosfeer in een hele algemeenheid. Daar praten we over geopolitieke frontlijnen. Ja. En mogelijkheden om bij een ander land in te breken. En de onderzoeken die daarnaar zijn gedaan, daar weet jij meer van dan ik. Maar die zijn op zich zeer onrustbarend. Dus alles vraagt hier om openheid. En niet openheid op een provinciale schaal, maar openheid ook over de grenzen heen. Ja. En dat is natuurlijk een probleem, want er is zoveel wantrouwen jegens belangrijke machten in de wereld die allerlei dingen willen om eigen redenen en die de baas willen spelen. En dat is allemaal zo duidelijk als maar zijn kan. Dus we zouden kunnen beginnen om te zeggen, ja, we weten dat wat absoluut noodzakelijk is, is dat zoveel mogelijk mensen wakker worden. En dat zij aanhangig gaan maken dat wat jij noemde een bio-oorlogvoering, hè? Dus het opzettelijk ontwikkelen van virussen om daarmee een bepaald volk, want je kunt met DNA-gegevens echt ook selectief te werk gaan. Ja. Enzovoort. En dat dit gebeurt, weten we. Hè, er zijn laboratoria in de Verenigde Staten. Dat is een koploper op dit gebied. Israël doet mee. Israël is ook nu, zegt het, wij zijn bezig een vaccin te ontwikkelen hiervan. Nou, je kan moeilijk nu al zeggen, je bent een vaccin aan het ontwikkelen, terwijl je niet veel weet over het virus zelf, neem ik aan. Wuhan, waar het begonnen is, de provincie in China waar het begonnen is, heeft een beroemd laboratorium wat bezig is voor biosafety. Maar daar wordt ook van gezegd, ja, het heeft natuurlijk en
onvermijdelijk heeft het banden met de een Chinees programma van biologische oorlogvoering enzovoort. Ja. Dus hier krijgen we heel wat achterdocht. En die achterdocht die voedt ook een soort van paniek. Hè, dat ontstaat uit, we weten niet precies wat onze overheden doen. En ja, het is goed om daarover te praten. Ja. En hiermee wil ik niet de indruk wekken dat ik denk dat dit een ontworpen virus is. En dat dat op de Chinezen is losgelaten. En de Iraniërs en de Italianen. Ja. Want dat zijn de landen die het ernstigst zijn getroffen. Ja. Maar er is van alles en nog wat dat dan om de hoek komt kijken. En dat vraagt belangstelling. Ja. En ik kan die belangstelling uitgewerkt zien, niet in de reguliere media. Ik zie die belangstelling alleen maar uitgewerkt op die websites, op die, ja, op die van mensen die normaal worden ja, beschuldigd als complotdenkers. Omdat ze al ervan uitgaan dat overal een samenzwering, een slechte, een misdadige samenzwering achter schuilt. Ja, nou ja, ik heb, als ik even mag zeggen, die ik heb ook een, omdat op Twitter heb ik ook een aantal dingen, onder andere grote artikelen op websites die jij mij al toegestuurd, heb ik, die hang je dan aan zo'n Twitter bericht. Maar daar heb ik ook de naam ingevoegd van Diljana Gaitanjeva. En dat is een Bulgaarse journaliste, iemand met ongelooflijke moed, die dus een keer in een die een aantal rapporten heeft gemaakt over de Amerikaanse laboratoria in zaak bio-oorlogvoering. En vooral de laboratoria die gevestigd zijn aan de Russische grens, in Oekraïne bijvoorbeeld en in Georgië. Zij heeft foto's en film laten zien van het tekenen van contracten tussen de Amerikaanse ambassadeur en ministers van gezondheid of zelfs defensie in die landen. Aan de grens met China zijn ze ook laboratoria en ook aan de grens van Zwart-Afrika. Waarom dat precies zo is, dat weet ik niet. En ik hoop dat zij op een gegeven moment zich ook mengt in deze discussie, omdat zij is dus geweest, echt in levende lijven, bij een vergadering van de EU, waar een Amerikaanse vertegenwoordiger was, die kwam vertellen over hoe geweldig dat allemaal was, dat ze die laboratoria in die landen konden neerzetten. En daar probeert zij steeds te onderbreken, die spreker, door te vragen naar details over wat zijn de risico's die hiermee worden genomen. En ze geeft zelf voorbeelden dat bijvoorbeeld in Dagestan en Tsjetsjenië de mensen last hebben van een bepaald soort vlieg wat vroeger alleen maar in een heel bepaald deel van het jaar voorkwam. En nu het hele jaar door. En dat is een hele agressief stekende vlieg enzovoort. En die veroorzaakt daar dus grote problemen. En zo heeft ze nog wat voorbeelden. Details. Het gaat dus niet alleen om virussen. Maar het laat wel zien dat de bio-oorlogvoering, dat dus iets is wat in de openbaarheid zou moeten komen. Ja, dankzij personen zoals Diljana. Ja. Die heeft dat ook geprobeerd. Maar op een gegeven moment zie je nog een dramatisch moment in de reportage. Dat zij mee wil in de lift. Met de EU en de vertegenwoordigers en die Amerikaanse spokesman. En dan mag ze niet de lift in met haar cameraman. En dat geeft dus aan, er zijn ernstige beperkingen op de vrije nieuwsgaring als het gaat over dit onderwerp. Terwijl we dus praten over iets waarmee de hele wereldbevolking als het ware in een staat van psychose kan worden gebracht. Ja. En dan vervolgens kan je alles met ze doen. Ja. Ja, want voor je het weet staan we op het vliegvelden weer nog andere dingen moeten door een badje heen of zo. Ja. Even voordat, toen wij besloten om hierover te gaan praten en toen ik natuurlijk uitvoerig begon te verdiepen in verschillende aspecten daarvan, vooral ook, en ik denk dat we dat ter sprake moeten brengen, een ontwikkeling die ook bezig was zich voor te zetten over de aandelen en de problemen die de banken hebben en die nu ook een soort crisis lijken te wat dan kan worden, de schuld kan daarvan kan worden afgeschoven op dat coronavirus enzovoort. Daar moeten we straks ook even over praten. Ja. En alles wat daaraan vast zit, dus daar krijgen we te maken met vrij ingewikkelde mondiale financiële toestanden enzovoort. Maar toen ik
hierover begon te lezen en te denken, toen dacht ik, ja, weet je, dit past nog niet in een schema wat we al eerder ook in de Weltschmerz-episodes hebben kunnen vaststellen. Een schema van een realiteit die voorgeschreven is, waar we ons aan moeten houden en waar de reguliere media zich aan houden. Die gaan niet buiten de perken van die voorgeschreven realiteit. Nee. En dan hebben we een waarneembare realiteit. Ja. Hè, die we nog met onze eigen ogen en met ons gezond verstand kunnen proberen te achterhalen. In dit geval is het duidelijk dat er nog geen voorgeschreven realiteit bestaat. Ik krijg nu niet de indruk dat de New York Times zich houdt aan een voorgeschreven realiteit. Want die is er nog niet. Maar die is er nog niet. En met andere dingen kan je dat wel constateren. Ja. Het was even zo in het begin van met het virus in januari. Toen las je aardig wat innuendo. Dat de Chinezen toch niet te vertrouwen waren. Ja. En dat ze niet goed omgingen ermee. Er was een klokkenluider geweest, die meneer Li. Dat was eigenlijk een oogdokter. En die had zeg maar de klok geluid. En daar was niet naar geluisterd. Die was bestraft. Enzovoort. En dat werd dan gepresenteerd als iets. Zie je wel, je kan die Chinezen niet vertrouwen. Enzovoort. Nee. En er was aardig wat in het begin. Hè? Ja. Later niet meer. En het is ook heel goed dat ook de World Health Organization, die heeft het ook geholpen om daar een eind aan te maken. Ja. Die is ook vol grote bewondering van hoe de Chinese regering dit heeft aangepakt. De kritiek dan weer is dat het is te strikt. Het is te totalitair. Moet je nagaan. Een stad, een van de grootste steden die er zijn, helemaal volslagen, afgezonderd van de wereld. Dat is nog nooit eerder voorgekomen. Het zijn allemaal dingen die er nu gebeuren, die we niet eerder hebben gezien. Nee. Oké, dus dat gebeurt dan allemaal. Maar we hebben nog geen echt voorgeschreven verhaal. En wat wij kunnen doen en wat wij ook denk ik moeten doen, en misschien proberen hiermee te beginnen, om te laten zien dat zo'n crisis zoals deze, er zitten heel veel kanten aan, en hoe die helpen om andere ontwikkelingen te helpen stimuleren. Ja. Nou ja, je hebt gelijk als je zegt er is niet zoals met 9/11 dat alle kranten in de wereld de structuur van de torens die ingestort zijn in grote werktekeningen voorleggen, zodat men aan één verhaal vastzit. Maar het is natuurlijk wel een hele lange traditie al in het kapitalisme om het politieke karakter van de economie te neutraliseren door het te proberen te relateren aan natuurlijke fenomenen. Bijvoorbeeld de marginale theorie. Die tegenover de klassieke waardeleer in de tijd is geïntroduceerd, die was gebaseerd op de vruchtbaarheid van het land. Er was een theorie dat crisisfenomenen, dus de business cycle, het opgaan en neergaan van de economische conjunctuur, dat wijten was aan zonnevlekken. En waarom is dat nou zo belangrijk? Omdat je, als er dan een crisis uitbreekt, heb je eigenlijk niks uit te leggen. Ja. Want je hoeft alleen maar te zeggen, ja, dat zijn nou eenmaal krachten waar wij niks aan kunnen doen. Ja. Terwijl in werkelijkheid is natuurlijk een crisis wel degelijk. Die is een systeemcrisis. Nou, en zo heb je ook nog, wat mij zo te binnen schiet, Naomi Klein met haar fantastische Shock boek, The Shock Doctrine. Ja. Ja, dat je zegt, als je eenmaal die dreun weet uit te delen, van dat iedereen zegt van ja, maar hier kunnen we niet tegenop. Ja, dan kan je heel veel met die mensen gaan doen. Ja. En ik noemde net al dat virus alert, van de securitization. Ja. Hè, we maken er een veiligheidszaak van. Ja. En je ziet nu ook al dat, je hebt net al aangegeven, men probeert op alle mogelijke manieren gebruik te maken. En bijvoorbeeld Wall Street heeft al gevraagd om alle toezicht op banktransacties te laten vallen in verband met de coronacrisis. Ja, je hoeft geen virusdeskundige te zijn om te begrijpen, maar ja, dat heeft er toch niet zoveel mee te maken. Ja. En het helpt andere tendensen, zoals surveillance, toezicht houden op het publiek. Ja.
We hebben gezien hoe dat al... Er komt een soort van gewenning tot stand aan die dingen. Aan die dingen. Weet je nog New Orleans en die, overstromingen daar in de tijd? Dat was een heel goed voorbeeld daarvan. Waar je, ja, je had militaire troepen die daar orde bewaarden. En dat was niet mis hoe dat eruit zag. Nee, nee. We hebben in de hoe heet het, die... de marathon, waar was het ook weer? Waar dan een terroristische aanslag zou zijn. In Boston. De Boston Marathon. Ja. Dat half Boston was dicht. Mensen moesten thuis blijven enzovoort. Enzovoort. Ja, maar niet alleen. De FBI mocht ook gewoon je huis binnenkomen zonder enige huisvesting. Dat is een gewenning. Hè? Ja. Ook dat was een valse vlag. Maar dat is een gewenning. En nu hebben we een... Er wordt al voorbereidingen gemaakt. Dat training is er gaande. Van mocht het tot een enorme crisis komen. Dat de ziekte zich verspreidt. Dan moet er van alles gebeuren. Ja. En het gaat dan om controle. Het gaat om hoe hou je een bevolking onder controle. Ja. Want dan wordt een bevolking opgedragen om allerlei dingen niet meer te doen. Je mag je huis niet meer uit. Je mag dit niet. Enzovoort. Enzovoort. En zo'n bevolking kan in opstand komen. Misschien niet zo gauw in China, maar in de Verenigde Staten wel degelijk. Ja, ja, ja. En dus dat zie je ontwikkelen. Ja. En daar moet je dus wel in je achterhoofd maar houden. Maar er zijn dus hele interessante theorieën over. Hè? Want die Elbe, die gebruikt dus in zijn virus alert, gebruikt hij de theorie van Foucault over de biopolitics. Dus hoe je een bevolking als een organisme opvat, wat ook een bepaalde gezondheidsgraad moet hebben en waarbij de hele bevolking als het ware onder permanent toezicht staat om zich ook aan die gezondheidsregels te houden. Ja, ja, ja. En de mogelijkheid om daarvan af te wijken, die zit dus helemaal niet in die gedachte ingebakken. Want kijk, als je een politiek systeem hebt, dan heb je ook het recht op een oppositie. Tenminste, zoals wij het gewend zijn. In die biopolitiek heb je dat niet. Nee, want wil jij dan ziek zijn? Wil jij de veroorzaker zijn van een verdere verbreiding van deze levensgevaarlijke aandoening? Die trouwens, onder ons gezegd, helemaal niet zo levensgevaarlijk blijkt te zijn. Want er zijn heel veel mensen gewoon genezen. Weten dus, dat is de volgende vraag eigenlijk. En dan gaan we terug naar wat vastere grond onder onze voeten. Ja. Dat moeten we toch wel proberen te doen. Ja. Hebben we hier te maken met een overdreven paniekreactie door bepaalde regeringen, zoals de Italiaanse bijvoorbeeld? Is het verstandig wat er gebeurt? Is dat niet een paniekreactie die aanzet tot dat het een soort van een voorspelling die zichzelf bewaarheid. Ja. Dus dat het inderdaad een crisis wordt, maar een crisis niet voorkomend uit de ziekte die zich verspreidt, maar uit de paniekreactie. Ja. En de achterliggende economische en politieke krachtverhoudingen. Ja, precies. En ontwikkelingen. Ja. Maar wat denk jij? Wat heb jij? Er zijn trouwens drie manieren van denken, hè? Want anders gebruiken we steeds speculeren alsof het een illegitieme manier van denken is. Maar je hebt gewoon empirisch denken, dus vaststellen wat het geval is. Dan heb je speculeren, dat komt van het begrip spiegel. Dus je spiegelt bepaalde dingen die je weet in dingen die je misschien nog niet helemaal weet. En je hebt fantaseren. Ja. Nou, fantaseren doen we hier in principe niet. Proberen in elk geval speculeren, niet te speculeren, dat mag af en toe wel. Maar onwillekeurig, als je dus leest Italië, dan denk ik persoonlijk, speculeren dus, we hebben te maken met een overspannen economie. Dat wil zeggen, de beurzen zijn veel te hoog. Het financieel beheer berust op dit moment op een absurde nul rente in de meeste gevallen. Ja. En gratis bijleveren van geld, waar we de banken dan weer mee kunnen werken. Italië is natuurlijk de zwakke broeder van de Europese economie. Mm. En het is, als ik me niet vergis, het land waar dat het nummer 2 is in de wereld in het uitgeven van staatsobligaties. Mm-hmm. Dus Italië heeft potentieel te maken met een faillissement. Mm. En een onvermogen om om de verplichtingen die aan die obligaties vastzitten, om die te honoreren. En Arno Wellens heeft hier wel eens een heel belangrijke uitzending gehad met Pieter Lakenman. Ja. Waarin hij vertelde dat
Een van de nieuwe regels die een rol gaat spelen in het Europese beheer van de pensioenfondsen, is dat pensioenfondsen gedwongen kunnen worden om Italiaanse en Franse obligaties die niks meer waard zijn, op te nemen in hun pensioenpakket. Ja. Ja. Nou, ik hoorde al gisteren op de radio dat als dit een beetje aanhoudt, de pensioenen zwaar gekort zullen moeten worden. Dat is voor mij als pensionado geen best nieuws. Maar ik zie wel onmiddellijk welk verband er bestaat tussen dat je eigenlijk je recht op oppositie kwijt bent. Ja, precies. Want men zal zeggen, ja maar hoor eens even meneer, we hebben het hier over een dreigende wereldepidemie. En kom jij dan met jouw kleinige zorgen over je maandelijkse inkomen? Dus in die zin is Italië belangrijk. Je noemde net zelf al, Italië is een economische factor. Je noemde net al de politieke factor, de geopolitieke factor van het aanvallen van Iran. En niet alleen Iran, maar toplieden in Iran. Dus dat zijn de top van de elite is ziek. Is zelf ziek, ja. Dus dat kan heel erg toevallig zijn. Ja, en waarschijnlijk hoop dat het toevallig is. Ja, ja. Natuurlijk. Ja. Nog even over het geld en de banken enzovoorts. Wat je dus nu veel leest in de krant, ook in de financiële pers, is dat vanwege het coronavirus staan we voor een nieuwe crisis en dan wordt er 2008 bijgehaald waar een noodzaak was om die banken te redden, bla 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 enzovoort. Er was al een groot probleem. Ja. We hebben al zeker meer dan een jaar of twee jaar bekende lieden die ook voor 2008 luidruchtig, nadrukkelijk hebben gewaarschuwd. Nouriel Roubini. Roubini is een voorbeeld. Het gaat niet langer enzovoort. En dezezelfde mensen zijn blijven waarschuwen. En er vanwege dat hele makkelijke, goedkope geld, wat de centrale banken, dus waar de centrale banken de banken in staat stelden om zich overeind te houden. Hè, dus too big to fail. Ja. Die banken zijn inmiddels bigger geworden. Ja. En toch altijd zijn ze nu bigger dan big to fail. Ja. Enzovoort. En er worden nu al regelingen getroffen voor een reddingsactie. Ja. Dat zie je op verschillende manieren. Als je de financiële pers leest, dan zie je dat om de hoek kijken op dit moment. Ja, ja. En dat wordt dan, dat wordt dan op het konto van coronavirus wordt dat. Maar moet je eens kijken wat dat betekent als je vergelijkt met 2008. In 2008 was er geen twijfel mogelijk dat de oorzaak van die financiële instorting, dat was, in ieder geval op korte termijn, de subprime crisis. Right. Dus dat er op veel te grote schaal hypotheken waren uitgegeven die dan twee jaar gratis waren of voor heel weinig. En dan zou de werkelijke rente. Ja. Nou, opeens bij dit inkomen van die echte rente bleek dat voor mensen niet mogelijk. Ja. Vervolgens gaan een aantal van die financiële instellingen, iedereen, al die verplichtingen zijn verpakt in nieuwe financiële instrumenten die weer onderling verhandeld worden. Er was geen twijfel in 2009 tot en met 10, zal ik maar zeggen, voordat men de schuld ging geven aan landen als Griekenland. Er was geen twijfel wie de oorzaak was van die crisis. Dus die crisis had een levensgevaarlijke politieke lading. Right. Als we vandaag de dag, en het is heel interessant dat de grafiek van de beurskoersen, die gaat heel erg omhoog tot eind 2007. Dan dondert hij natuurlijk helemaal in elkaar, dan gaat hij weer klimmen. Ja. En waar is hij nu? Weer op zo'n hoogtepunt. Als de financiële wereld erin slaagt om deze keer een instorting helemaal te wijten aan een natuurlijk fenomeen, dan trap je daarmee in die oude economische traditie van zonnevlekken, oogsten, noem alles maar op. Ja, ja. En niemand die zich daartegen... Je hebt geen schuldigen. Wie kan je aanwijzen als schuldigen? Ja. Want bio-oorlogvoering is een terrein wat niet betreden mag worden. Alleen in dit geval hebben we een situatie bereikt waarin we misschien een punt hebben bereikt waar de centrale banken niet meer hetzelfde kunnen doen, althans niet met het effect wat ze beogen. Nee. Want die gereedschapskist die ze hadden, die is praktisch leeg. Ja. En men is heel duidelijk geweest, er is heel erg veel kritiek geweest op wat er gebeurd is de afgelopen jaren. Grote bedrijven konden heel goedkoop geld lenen. Ze hebben
kolossale schulden. En met dat geld wat ze leenden, zijn ze hun eigen aandelen gaan terugkopen. Dat is goed voor de enzovoort. Precies. Ja. En dat is weer goed voor de toplieden daar die betaald worden in de. Oké. Dus. En voor de aandeelhouders die dat, hun bezit. Dat kan je een poos doen. Ja. En dat hebben ze dus nu een poos gedaan met rente die zelfs kreeg je de zogenaamde negatieve rente, iets wat natuurlijk nooit eerder had bestaan, negatieve rente. En dat is dus iets wat, daar zijn ze nu zijn ze gevangen, als het ware, in een situatie waar zowel op eerste gezicht geen uitkomen mogelijk is. Dus dan iets wat aan dat virus wordt geweten, en dat gebeurt al, dat is nu al bezig. Ja. En ook overigens aan olie, een oliecrisis die er gaat komen. Niet vanwege dure olie, maar vanwege goedkope olie. Maar dat wel weer een effect heeft op die aandelenbeurs. Hè. De coronacrisis moet de schuld delen met, met dat oliegebeuren. Ja. En daar zit ook weer heel erg veel aan vast. Daar zit Poetin aan vast en Rusland, die niet met Saudi-Arabië tot een. Niet aanvaarden wat Saudi-Arabië voorstelde. Ja. Om ook om te wille van de Verenigde Staten. De output van olie terug te draaien enzovoort. Ja. Er zit heel erg veel aan vast. Er zit veel aan vast wat er in Saoedië gebeurde. Kijk eens, we kunnen doorgaan. En eigenlijk de hele wereld op een of andere manier met dit allemaal verbinden. Ja. Indirect. Zullen we niet doen. Moeten we een andere keer doen. Maar je hebt dus een situatie gekregen. Waarin heel erg veel dingen op elkaar gaan inwerken. En op een gegeven moment iets wat we nu nog eigenlijk alleen maar van onze ooghoeken zien, een heel belangrijke rol kan gaan spelen. Ja, ja. En vandaag stond er een stuk van Slavoj Žižek, excentrieke filosoof uit Slovenië, die een hele eigen vleugel aan de Universiteit van Indiana heeft. Ik heb niet veel geduld met hem, hoor. Nee, ik ook. het is een hele bepaalde opvatting, maar hij komt altijd met hele radicale voorstellen. En wat hij nu voorstelt, is dat hij zegt, we zitten nu in een situatie die rechtstreeks toegaat naar chaos. Ja. En die vraagt eigenlijk om fundamentele maatschappijverandering. En ik moet je zeggen dat ik daar zelf al heel erg gevoelig voor ben. Om de simpele reden dat een kind kan toch begrijpen dat als de remedie die de premier van Engeland voorstelt tegen het coronavirus, dat is dat je je handen wast terwijl je Happy Birthday zingt. En als je dan klaar bent met het liedje, dan is het probleem ook eigenlijk verholpen. Alles maakt duidelijk dat organisaties zoals de Wereldgezondheidsorganisatie en eventueel de VN en noem alles maar op, dat die een veel grotere rol zouden moeten spelen om zowel in het verstrekken van de werkelijke aantallen waar we over spreken, de sterftecijfers per categorie. Hè, zijn het alleen maar bejaarden die heel snel een longontsteking krijgen en daardoor verkocht zijn? Waarom krijgen kinderen het niet? Is het zo dat er een etnisch profiel is? Ik heb bijvoorbeeld ook ergens gelezen dat ook de mensen die buiten China het coronavirus krijgen, dat die meer dan proportioneel ook een Aziatische achtergrond hebben. Ja, precies. Nou, dat zou weer duiden op oorlogvoering. Of een onbedoelde overdracht, bijvoorbeeld, we hebben het nog niet genoemd, het feit dat in Wuhan in september en oktober 2019 de wereldmilitaire spelen plaatsvonden. Waar onder andere een contingent van Amerikaanse militairen. 100 Amerikaanse militairen, En het is dus heel mogelijk dat helemaal los van enige kwade opzet, dat iemand per ongeluk dat virus heeft meegebracht. En ik denk dat we hier wel even verder kunnen borduren. He, zoals die Taiwanese viroloog, die ook met de Japanners. He. Interessant is dat de Asahi Shimbun, de belangrijkste krant in Japan. Kijk, de Asahi Shimbun drukt af een zeg maar voorgeschreven nieuws bijna in Japan. He. Als die iets schrijft, dan trek je daar niet. Dat trekt de gemiddelde Japanner dat niet gauw in twijfel. Tenzij die al een zeer sceptische houding ten opzichte van die krant heeft. Ik ken die redactie vrij goed. Ik heb er zelf ook wel eens een kolom voor geschreven. En het is een krant die het voorbeeld geeft voor de rest van de Japanse media. En die zegt ook,
dat het is een virus wat gemaakt is. Dit komt uit een laboratorium. En die heeft ook gezegd, hoogstwaarschijnlijk uit de Verenigde Staten. En dan krijg je die Taiwanese viroloog, die heeft gezegd, wel, als je kijkt naar de mutaties, ja, dan zou je de conclusies kunnen trekken en waarschijnlijk moeten trekken dat het van Amerikaanse origine is. Maar wacht even, kijk, dan krijgen we een plaatje wat er anders uitziet, want misschien heeft dat virus al veel dramatischer huisgehouden in Amerika en is dat niet bekend geworden. En dan komen we op een ander onderwerp, marktwerking. Ja. De CDC, de Center for Disease Control in de Verenigde Staten, heeft gewacht met het maken of met het goedkeuren van kits om het virus te constateren, totdat de Amerikaanse leveranciers in staat waren om die kits te maken. Ja, ja. Zelfs de NRC. Intussen verspreiden de ziektes zich. Precies. Ja. En nou, ik wil even op doorgaan. Ja, ja, ja. Hier heb ik uit de NRC, ook om te laten zien dat de NRC soms wel informatief kan zijn. Kijk eens aan. Dus geknoei van de CDC met een eigen test in het begin van de epidemie, terwijl alle andere tests werden verboden, heeft de diensten op een grote achterstand gezet, zeggen de experts. En dan heb je een vergelijking ergens, ik weet niet meer waar ik het heb, dat staat ook hier ergens in, dat terwijl de Koreanen in Zuid-Korea kunnen 10.000 testen per dag doen. Ja, ja. Als je de Koreaanse pers leest, dan is het meer, dan is het 15.000, oké? Okay? Ja. Maar in Amerika was het in die tijd dat dit gold, en dat is een paar dagen geleden, konden ze maar 400 zoveel doen per dag. Ja. Dat is ongelooflijk. Ja. Dan krijg je andere cijfers, hè? Nogmaals, en dit komt ook van de New York Times en zo. Wat er gebeurd is dat door John Bolton, dus de beruchte, die heeft, Trump wordt de schuld gegeven natuurlijk, ook in de New York Times, maar het is John Bolton, die heeft de hele gezondheidszorgafdeling, wat het voor disease control, ontbonden. Dus het is gedecentraliseerd. Al die staten, die moeten het op eigen houtje doen en ze moeten naar het Witte Huis voor instructies. En dat komt dan onder het gezag van vicepresident Mike Pence. Yeah. Ze had allemaal in de New York Times. Okay. En dan hier hebben we, according to the that CDC, of het hedendaagse griepseizoen in Amerika, zijn 32 miljoen mensen in de Verenigde Staten ziek, met 310.000 in het ziekenhuis en 18.000 doden. Dus dat is de gewone griep. Ja, ja, ja. Maar dan lees je van een Amerikaanse arts, die ook op zijn website schrijft, ik heb vandaag 8 patiënten naar huis gestuurd voor griep. Die mogen dat thuis uitzieken. Maar als hem dan gevraagd wordt, was dat coronavirus? Zegt hij, ik heb geen idee. Want ik heb die test niet. Nee. En ik mag die test niet gebruiken. Nee, maar het wordt verboden door de CDC. Moet je alleen als denken, het aantal wat je net noemt, 430 per dag. En dan de getallen die net passeren. Kan het zijn dat voor die spelen in Wuhan, waar die Amerikaanse soldaten aanwezig waren, die griepepidemie al sinds september, die is al sinds september bezig, al behoorlijk had huisgehouden zonder dat het ooit werd onderkend. Ja, dat het iets anders was dan een normale griep. Precies, dat het niet werd onderkend, dat het iets anders was. Ja. En ik denk dat hier is een schandaal aan het broeien. Het is tenslotte een verkiezingsjaar waar we nog niet het laatste van hebben gehoord. Nou, tenzij ze het op een akkoordje kunnen gooien. Nou, dan wil ik nog wel een vergelijking maken. Namelijk als 100 militairen, Amerikaanse militairen die deelnemen aan de militaire wereldspelen in Wuhan, als die al mogelijk de oorzaak zijn van het overbrengen van dat virus, wat doen we dan eigenlijk met 20.000 Amerikanen die in de nieuwe NATO-oefening Defender Europe 2020 hierheen gaan komen in de komende maanden? Ja. Voetbalwedstrijden worden afgelast, recepties worden afgelast, maar er komen straks 20.000 mensen komen hier oefenen weer aan de Russische grens om de stemming er daar een beetje in te houden.
dat is toch iets wat eigenlijk in de Tweede Kamer wel eens even grondig aan de orde zou moeten worden gesteld. Nee, de Tweede Kamer weet ook niet. Er is geen voorgeschreven realiteit. Die staat nog niet. Nee. Daar zeggen ze maar niks. Precies. De Tweede Kamer mensen die zeggen niet zolang er niet een voorgeschreven realiteit is. Nee. Ja, mogelijk kan zijn dat Thierry op een gegeven moment zijn hoofd erin steekt. Maar ik zie geen ander Kamerlid dat zo gauw doen. Kijk. Je moet ook, ik vind ook, tegelijkertijd moet je wel heel voorzichtig zijn. Je ook wat betreft maatregelen nemen. En wat je zegt, scholen moeten dicht, blablabla, enzovoort. Ja. In Japan is dat nu heel erg. Hè? Voor de toekomst. Japan, vanwege de Olympische Spelen. Ja. Hè, mag de, dus net een wet die wordt aangenomen op dit moment, terwijl we zitten te praten, dat premier Abe mag allerlei noodtoestanden afkondigen van mensen, dat mensen in quarantaine gaan, bij henzelf thuis, enzovoort, zodat de Olympische Spelen door kunnen gaan. Ja. Want die beginnen dan in juli enzovoort. Ja. En hoeveel geld zit daar niet aan vast? Ja, krankzinnig veel geld. Dus je kan wel zeggen dat overal waar kan worden gezegd dit is nationale veiligheid, zoals die 2020 dingen. Defense, die dus gericht is tegen Rusland, een denkbeeldige vijand in Moskou. Daar zit nationale veiligheid bij. En als er heel verschrikkelijk veel geld bij gepaard gaat, dan ook. En dan wil ik hier, nu we het toch over geld hebben, nog op iets anders wijzen, weer iets anders. Het wat ik ook gemerkt heb de laatste weken, terwijl ik bezig was hierover een licht op te steken, vooral met de World Health Organization, is het wantrouwen jegens de WHO, de World Health Organization. Vanwege allerlei banden die het zou hebben en die ook mensen die er werken zouden hebben, directe banden met de farmaceutische industrie. En als we dat blik opentrekken, je kan bijna een bibliotheek vullen met boeken die al geschreven zijn over Big Pharma. Omdat ze machtig zijn, omdat het gaat om biljoenen waar ze mee werken, letterlijk biljoenen, dus duizenden miljarden. Een vaccinatie. Stel je voor dat er een vaccinatie komt tegen het coronavirus. Ja. Je kan je op je vingers bijna uittellen wat een ontzettende een treasure daar geopenbaard wordt voor die farmaceutica. Wie daar het monopolie, want in de meeste vaccins is geen concurrentie. Bijvoorbeeld de Merck, M-E-R-C-K. Grote Amerikaanse farmaceutische bedrijf heeft het monopolie op de mazelen injectie bijvoorbeeld. Ja. Nou, dat wil zeggen dat jij bepaalt welke prijs dat uiteindelijk heeft. Dus die relatie is inderdaad heel belangrijk. Dus het is trouwens zo dat het is niet zomaar een verdenking dat de Wereldgezondheidsorganisatie relaties met de farmaceutische industrie heeft, omdat ten tijde van Reagan en Thatcher is er vanuit Amerika en Engeland een grote aanval ondernomen op de VN, die in de jaren daarvoor beschouwd werd als een te radicale organisatie die streefde naar gelijkwaardigheid in de wereld enzovoort. En toen is gesloten de Global Compact, een wereldwijde afspraak. Ja. En die afspraak hield in dat de VN vanaf dat moment zich veel meer nadrukkelijker in verbinding moest stellen met het internationale bedrijfsleven. En dat geldt dus ook voor alle dochterorganisaties van de VN en de organisaties zoals de Internationale Arbeid, Wereldgezondheid, die tegen de VN aanzitten. Nou, hier dus een tweede onderwerp waar burgers en mensen die nog belangstelling zijn blijven houden voor het wereldgebeuren en die zich ook zorgen maken, afgezien van de bio-oorlogvoering, dat bestaat, die laboratoria bestaan enzovoort, afgezien van dat onderwerp, maar over de afhankelijkheid van zulke internationale organisaties zoals de WHO. Ja. Die mogen niet onder verdenking komen. Nee. En dat zijn ze dus nu wel, althans in sommige kringen. En sommige van die kringen zijn vooraanstaande en kringen met reputaties. Dus hier, dit is ook weer iets opnieuw.
Je kan allerlei politieke programma's aanraden dat, vanuit Weltschmerz enzovoort. Maar iedereen die hier ooit over denkt, neem het op in je achterhoofd. Ja, en eis, ook al doe je dat maar in de huiskamer bij wijze van spreken, maar eis openbaarheid. Waarom is het zo dat die bio-oorlogvoering, waar dus op meerdere plaatsen in de wereld en vooral met westerse landen in de voorhoede geëxperimenteerd wordt met varianten op insecten, varianten op virussen en noem alles maar op. Waarom is dat niet openbaar? Waarom zijn er een paar mensen die er heel veel van afweten, maar de meerderheid is totaal onkundig daarover? Waarom, zo kan ik nog een aantal vragen noemen, maar de kern is deze. Ook hier zie je dat er in wezen veel fundamentelere veranderingen moeten plaatsvinden. De Verenigde Naties en organisaties als de Wereldgezondheidsraad, die moeten zich kunnen emanciperen van die controle van de bedrijven die juist kunnen profiteren van noodsituaties. Dus volgens mij is het... Het zou niet de eerste keer zijn dat een grote natuurramp, hè, zoals we het maar even zullen noemen, dat die aanleiding wordt tot maatschappijverandering. Nicaragua is natuurlijk maar een klein landje op de wereldkaart, maar heeft in de tijd ook die Sandinistische revolutie gehad na een grote aardbeving. Ja. Omdat opeens zagen de mensen dat na die aardbeving, de regering volstrekt incompetent bleek. Ja. En dat gaf een massabasis aan de voorstellen van de al bestaande oppositie natuurlijk om daar iets aan te gaan doen. En volgens mij is het nu ook zo. Je moet eigenlijk niet bescheiden zijn in het zeggen welke oplossingen er gevonden moeten worden. Totale openbaarheid over de stand van de economie, de relatie van de economie met de overspannenheid en de fenomenen die we net hebben genoemd, de werkelijke situatie met betrekking tot de epidemie, dat zijn zaken die vragen om openleggen, openbaarheid, ook over de grenzen heen, tussen de landen. Je ziet al signalen daarvan, dat bijvoorbeeld een deel van de sancties tegen Iran door Amerika zelf zijn opgeheven om medicijnen toe te laten. Ja. Dus het dringt als het ware, de maatschappelijke verhoudingen dringen in die richting. Ja. Opheffen van absurde vijandbeelden en demoniseren van andere leiders en andere landen. Nou ja, wij hebben denk ik allebei wel de conclusie getrokken dat veel kan vanuit het paniek gebeuren. Veel kan vanuit de economische, de turbulentie. Ja. En enorme schade die kan worden geleden. Allemaal dingen die mogelijk zijn. Ja. En dat kan dan leiden tot of een ergere situatie in het algemeen. Van meer surveillance, van meer controle. En van meer, zeg maar, iets wat de totalitaire richting uitgaat. Ja. Of dat eigenlijk al een element van totalitaire overheid in zich heeft. Of dat er een gelegenheid komt om tot bezinning te komen. Ja, precies. En in dat opzicht lijkt de pandemie die zich aftekent, of waarover gesproken wordt, lijkt natuurlijk heel erg op de oorlog tegen de terreur, waarbij al zoveel verslechteringen en controle en surveillance zijn ingevoerd. Dus misschien moeten we het daarbij laten voorlopig. Dank je wel. Oh nee, we mogen geen hand geven. Die moeten we zo, boksen. Maar er zijn deelonderwerpen hiervan die we moeten uitdiepen. Ja, die nog veel En dat komt nog. Ja, maar we zijn nog in het begin. Ja. Ja, dankjewel.